Februari lijkt de maand te worden waarin Eva Jinek de Trotshow TLE naar haar hand weet te zetten. In januari leek het erop dat RTL4 Trotshow-host het zou gaan afleggen tegen het NPO1 praatprogramma Op 1, maar deze week is ze voor het groter dan haar concurrent. Waar Jinek stabiel rond de 750.000 kijkers blijft, zakken de cijfers van Op 1 deze week juist flink. Afgelopen week waren 4 van de 5 avonden voor Eva Jinek. Alleen op donderdag, wanneer Sander Schimmelpennink en Welnoet Zijtsma de publiek talkshow presenteren, wist RTL4 niet de meeste kijkers op de late avond te trekken. Oorzaak hiervan lijkt de slechte lead-in op die dag. Het programma Is er een dokter in de zaal weet slechts 461.000 kijkers te boeien. Daarmee is het programma van Philippe Gubbels het minst bekeken programma dat voor Jinek begint. Al met al brengt dat Jinek deze week op een gemiddelde van 759.000 kijkers. Dat is weliswaar nipt haar minst bekeken week sinds de start op RTL4, maar wel scoort ze daarmee voor het eerst een hoger gemiddelde dan Op 1. Voor die talkshow zaten er deze week gemiddeld 642.000 kijkers klaar. Dat zijn bijna 150.000 minder late opblijvers dan de week ervoor. RTL zal blij zijn met de cijfers die Jinek noteert op de zender. Nadat de kijkcijfers van Humberto Tan terugliepen, heeft de zender veel gedaan om weer succes te krijgen op de late avond. De transfer van Twan Huis bleek een mislukking en de zomeravondshow van Art Rooijakkers viel ook niet in de smaak. Sinds afgelopen zomer mocht Bo van Ervendorens het proberen op de late avond. Hij noteerde redelijke cijfers, maar moest in de publieke omroep ruim zijn meerdere erkennen. Nu staat RTL4 dus eindelijk weer aan de kop op de late avond. I'm a real man, I got soul, no Pinocchio. Girl, I'm not deceiving. I told you, girl, I'm not lying.